Nou ja, ik zat wel helemaal in de zenuwen, maar ik denk als ik het niet doe, dan heb ik er later heel veel spijt van. Dus het was wel kost me wel overwinning, maar ik heb het gedaan. Ik ben er blij mee. Ja. Mevrouw de Jong, het zit erin. Ben je er blij mee? Ik ben er heel blij mee. Ja hoor, absoluut. Ja. Hebt u er naar uitgekeken? Nou ja. Je zit er wel mee iedere dag natuurlijk. Je ziet wat er iedere dag gaat geconfronteerd. Nou, dus nee, ik ben er wel blij mee dat ik het heb gedaan, ja. Burgemeester Leeuw op de stoel van het Ameland. Joert is het vaccin hier aankomen, er kan in te worden. Hoe belangrijk is dit voor je? Het is voor de inwoners van Ameland heel fijn dat we hier nu gevaccineerd kunnen worden en niet een reis naar Leeuwarden hoeven te maken. Wat natuurlijk vanaf het eiland met de boot een hele reis is, zeker als je 75 jaar of ouder bent. Ja, je hebt toch alleen nog de 75 jaar en ouder en de meesten uit de Zwaregwerm net een gruttere groep. Omdat wij gewoon het landelijke schema volgen, wat door het ministerie en de RIVM is vastgesteld. En daar zijn de 75 jaar en ouderen aan de beurt en ook op Ameland dus. En daar ben je mee content mee? Het is heel logisch dat ook de mensen op de eilanden niet voordringen, dat we gewoon op onze beurt wachten. En als we aan de beurt zijn, is het heel fijn dat we op het eiland gevaccineerd kunnen worden. Nou, je komt uit het gebouw van de GGD. De vaccinatie zit erin? Ja, dat is voor elkaar. We moeten wachten op de tweede, hè? Ja, de tweede dat moet nog een keertje. Ja. Maar dan gaan we weer heen. Werk het goed af. Ga je mee twijfelen? Nee, hoor. wij hebben nooit twijfeld. Wij niet. Wij hebben direct zaten doen. Ja. De collega net gegeven wordt, Ja. dan doen wij er altijd graag met de gezondheid het toelaat. Ja. Ja, en dit scheelt een reis naar de Waal, hè? Ja, maar aangezien ik 33 jaar op een boot varen heb, ben ik nog al eens een keer heen en weer geweest. Dus voor mij is het geen nieuws hoor, want dan moet ook geregeld naar het ziekenhuis nog. Ja. Documenten Leeuwarden. En dat is, dat reisje voor ons naar de Waal. Nou, als het goede weersomstandigheden, dan hebben we nog wel familieleden die ons even bijstaan. Dat is allemaal, dat is allemaal wel mogelijk. Maar ben je blij dat de vaccinatie plakvoen had? Ga je maar naar uitzoeken? Ja, absoluut. Ja, Zulke hoor, dingen. zeker. We moeten eens een keer moesten we de jachtakte verlengen. Toen moesten we ook naar Leeuwarden. Dan moeten we met 65 mensen naar Leeuwarden. Dat is gek om los te lopen natuurlijk. Nee, dit is ze hebben het ook goed voor elkaar daar. Ja, Maar ben je, wat ik vooral bedoel is van ben je blij dat je nog vaccineerd bent. Dat je dus net meer besmet rijdt te kennen. Ja, zeker. Ja, zeker. Tuurlijk. We hebben zo lang met bezig geweest om niet bij elkaar. S'avonds thuis zitten, Ja. er is niks meer te doen voor ons. Een naaikrantje is van de baan, de vrouwen komen niet meer bij elkaar. En er is een hele hoop gebeurt er niet. Nee, dat En mis je. Dat mis je wel. Je hoor. zit er te veel in huis. Er wordt anders zoveel Dat is wel geregeld. zo. Ja. Al van alles voor je, ook al als je op leeftijd komen vooral. Ja. En nou ja, je bent er met veel meer dingen ben je tevreden. Ja, je rijbewijs krijg je weer en dat soort dingen. En die heb je echt wel nodig hoor. Ja. Je kan nou weer uit de voeten. Ja, We zo. kennen weer uit de voeten, ja, dat is waar. We kennen ons nog knap redden, dus het gaat goed.